Een ambachtelijke cheese van een cheeseborkerij of mol streekjocht van de Moene. Echte streekproducten, dat wel vraag naar is, maar waar kun je ze krijgen? Zakelijk besjongen net echt toek. En daarom komt een groep ondernemers nou met het merk Poer Best. Er zijn heel soort Lietse producenten die het hele mooie producten maken. Alleen het is net bekend bij het grote publiek omdat ze correct te liet binnen om genoeg lood te maken om het naar boven te krijgen. En als je dat maar kunt doen, dan slaat het dat al. Nou, dit klinkt hartstikke logisch. Wie is ook zo dan? Waarom wordt dat er dan net weer? Ja, dat is eigenlijk een iepen door die wij intrapen gaan. Het weer er net en de vraag weer er wel. Dat doe even begonnen. Het mol van Moen het Lam in wat zijn is de naai ek Poer Best. De Moender denkt dat het nieuwe merk vertutend waar zil. Poer Best het is sowieso een gezamenlijk project, mooi oren. Dus het is gezamenlijk de boer op zich. En ik hoop dat het een mooi stukje omzetvermeerdering wordt op deze manier. We komen nu in supermarkten, met die oorzaak net komen zo. Denk je dat het een gat in een merk is? Nou ja, als je streekproducten, dat is op het ogenblik wel aardig in. En ik denk dat op deze manier dat we dat heel goed oppakken. Ontnota haar 11 producenten en 2 distributeurs haar aansluiten bij Poer Best. Maar in kwarten zullen er meer bij komen. Vraag is wel hoe je dan de kwaliteit van de producten heeg houden. Want een echt keurmerk is Poer Best net. De kwaliteit van de producten willen wij gewoon heeg houden. De club werd maar begonnen binnen, daar kunnen we dat van garanderen. En we hebben maar zijn dat wij naar je tatreders die beoordelen wij als de kwaliteit voldoet aan uw standaards. Het is maar een Lietse ploegje, dus iedereen kan elkaar ik. Er is een soort controles hebben. Dan zie je die het allemaal produceert, die laat er gauw uit of die komt er net eens bij. Dus het is in die zin zeker een kwaliteitswaarborg. Dus je moet wel streng wezen? Uiteraard, dat mag wel. De Poer Best producten binnen te krijgen in 34 winkels en restaurants in Friesland en ook in een biowinkel in Amsterdam. De producten worden nog officieel lanceren.